We hebben het ook op alle plakken in de stad, liefst 20. Ja, en die hebben we uitfilteren en daar ben we op deze 3 locaties mee uitgekomen. 2 locaties onder de randen van de stad en 1 haast midden in de stad. Dat binnen de best mogelijke plakken voor een asielziekerscentrum in Dokkum. Nevens onafhankelijk onderzoeksbureau Sweco en de gemeente Noord-Friesland. De 3 termen, Zuiderskans, bij Raadsma in de buurt, een logisch plak. Ik zou het mensen menen dat het daar al commercieel. Bij de Wettertoerenbuurt, achter het kerkengebouw Nehemia. En bij het Kalkhuisplein, dus bij de bibliotheek. Op straat binnen de menings uit rent over de opvang van asielziekers. Ook een soort meisken hebben onjoen meer te zien in meerdere liedskalige opvangplakken. Wat vind je ervan dat Noord-Friesland haar een inzet voor de opvang van asielziekers of haar een inzet wil? Ja, dat vind ik op zich een goede zaak. Vind ik prima. Daar heb ik helemaal geen bezwaren tegen. Nee. Wat lijkt het jou het beste plak? Ik heb er niet eens over nagedacht nog. Liever helemaal niet, maar ja, het beste plak. Ik ben er niet eigenlijk goed mee bezig geweest. Dat ze hier komen, zitten, daar was ik niet zo voor. Het gaat om een permanent plak voor maximaal 250 vluchtelingen. Nou, zo'n je als college ook mij een vakaarslocatie komen, kun je die intussen delen? Nee, want die weten wij nog net. Op 12 april we kennen de mensen niet in de buurt van waar je kunnen langskomen en jaren over hun locatie wat er precies speelt, wat zij ervan bij van belang vinden, wat voor hun wichtig is om in te brengen. En daarna moeten wij als college ons mind up om in de Geefries te zitten en lezen we dat onder de focuslocatie onder de Rier voor. Maar de Rier ken ik zeggen, nou dat doen we maar even net, we kiezen een andere locatie. 2 april dus tussen 4 en 8 uur binnen alle omwijnen welkom in Theater Sens in de stad. 15 mei kunnen inwoners inspreken tijdens het peteer. 23 mei zal de gemeenteraadspartijen in debat. En 5 juni wordt het besluit over een AZC en de locatienaam.